It's the most wonderful time of the year. Tiswat gaat de komende weken op zoek naar het mooiste kersthuis van de regio. Everyone telling you be of good cheer. Vandaag zijn we bij Manja Bourgonjen. Most wonderful time of the year. Welkom, welkom in mijn kersthuis in Den Haag. Komt u binnen. Nou, we hebben de haven. Van de haven gaan we naar het dorp. Diverse winkels. We kunnen nog overnachten in dat motel. Nog even naar het klooster. We gaan even heilig worden in de kerk. Dan hebben we de watermolen. En wat natuurlijk zelf erg leuk vind, is mijn tramtunnel. Sneeuw afmaken. Bent u trots op uw kersthuis? Ja. Ja, eigenlijk wel. Eerlijk gezegd wel. Ja, die kwam ik op een gegeven moment tegen. Ik denk, dat is leuk. Die wil ik hebben. En dan een krans eromheen. Heb ik toch wat boven de bank. En ik hoor zelfs meeuwen. Ja, meeuwen. Ja, dat is gewoon een kwestie van meeuwen koekelen. En je krijgt wel meeuwengeluiden. Dus je haalt alles van het internet eigenlijk, alle geluiden. Van blaffende hond tot kerkklokken tot de meeuw. En alleen mijn zoon die heeft dan schippenhooi. Af en toe hoor je dat dan. Die roept dan schippenhooi. Dat heb ik hem dus gevraagd in verband met de haven dan. Kijk, het sneeuwt. Kom mee naar buiten, er zit ijs op de ruiten. Je kleed je goed aan, dan kunnen we gaan samen door het witte wonderland. Creatief bezig zijn, dat is mijn lust in mijn leven. Dat doe ik eigenlijk altijd, geen 24 uur per dag, want ik slaap nog een paar uurtjes. Maar ja, ik ben altijd aan het rommelen, aan het hobbyen, poppenhuizen, andere creaties, noem maar op, van alles. Een perfecte kerst voor mij, dat is als mijn zoons bij me zijn. Dan is alles perfect. Hé, Tico? Goedenavond, gezellig, kom binnen, welkom in mijn kersthuis. Is jouw huis ook helemaal klaar voor de kerst? En wil je meedoen met de verkiezing van het mooiste kersthuis? Meld je aan bij tiswat@omroepwest.nl.